4 rubrieken opname driejarige merries. Een rubriek met 1 stamboekmerrie voor graadverhoging. En als afsluiting nog 5 hengsten voor de sterverklaring. We gaan beginnen met de eerste groep 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Iedereen veel succes vandaag.
De uitslag van de nummer 2. Een 5-jarige merrie die voldoende lang gelijnd is. Zoals iets gerekt is in het middenstuk. Een merrie die duidelijk luxer in de rasuitstraling mag zijn. Ook een lang hoofd heeft, mist iets nek. De schouder is steil, hij is voldoende in de bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis, maar het kruis is hellend. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Het heeft een erge Franse stand in het achterbeen. In de stap zien we wel ruimte, maar mist daarin soms toch iets de regelmaat. In de draf zien we Merrie die toch iets meer tot dragen mag komen. Ook iets met een hoog ritme draaft en daarbij het lichaamsgebruik en de kracht nog iets mist. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van de rubriek 5a, de eerste rubriek Veulenboekmerries. We hebben 5 merries gekeurd en 4 daarvan komen terug voor primering. Nummer 2 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Beginnen we met nummer 3. Een 4-jarige merrie, een grootramige, langgelijnde merrie die horizontaal gebouwd is met voldoende lengte in het voorbeen. Merrie met heel veel rasuitstraling, veel behang, edelhoofd. Is correct in de bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het kruis is erg hellend. Merrie beschikt over fijn beenwerk van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die kort is, die ook meer regelmaat en meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld. Een merrie die wel het voorbeen goed wegzet, maar in het lichaamsgebruik echt meer moet laten zien. Ook meer kracht moet laten zien vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Nummer 1 is een 9-jarige voldoende duurzame merrie die nog iets neerwaarts gebouwd is. Ook met meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met een goede rasuitstraling, verticale hals. Is voldoende in de bovenlijn. Ook zou merrie iets meer lengte in het kruis nog mogen hebben. Voor de leeftijd is het beenwerk hard en droog. De stap zien we een voldoende regelmatige stap met ook daarin voldoende tact. In de draf zien we dat deze merrie erg op de voorhand blijft lopen. Ook iets lichaamsgebruik mist, is verder voldoende in kracht. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 4, een 4-jarige merrie die in de totaliteit iets laangelijnder mag zijn. Wel een merrie met voldoende rasuitstraling, heeft iets weinig behang, zou ik iets rijker in het front mogen zijn. Wel een merrie met een lichte hoofd-halsaansluiting. Iets stijl in de schouder, voldoende in de bovenlijn. Ook deze merrie toch erg hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de beweging waardeert deze merrie zich op. Laat een stap zien die heel veel tact en regelmaat heeft. Ook een draf waarbij ze een goed lichaamsgebruik laat zien. Ook voldoende opwaarts en goed krachtig achterbeen laat zien. Mede vanwege de goede stap en de goede draf wordt deze merrie vandaag ster met een 2e premie. En op kop in deze rubriek nummer 5, een grootramige horizontaal gebouwde merrie die in totaliteit misschien iets jeugdiger mag zijn. Merrie die iets lengte in de hals mist. Wel een merrie met veel voorbeenlengte, iets strak in de bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over fijn beenwerk die wel iets meer kwaliteit mag uitstralen. In de stap zien we een ruime en takmatige stap. Ook een stap met voldoende lichaamsgebruik. In draf zien we een opwaartse draf met voldoende kracht in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ook ster met een 2e premie.
De uitslag van nummer 9. Een 4-jarige merrie die in de totale opdruk iets vroegrijp aandoet. Voldoende lang gelijnd, maar mist ook iets de luxe rasuitstraling. Wel voldoende lengte in de hals. Een merrie met een hele correcte schouderligging, schuin veel lengte in de schouder. Merrie moet duidelijk in de bovenlijn sterker zijn, met name de aansluiting rug of lenden en kruis moet sterker zijn. Voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk moet meer kwaliteit uitstralen. Is ook erg kort gekoot. Heeft wel hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die wel veel ruimte maakt, maar die zo nu en dan de tak mist. Is iets trekkerig ook in het linkerachterbeen. In draf zien we een draf die krachtig is met veel buiging. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek.
De uitslag van de tweede rubriek 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. 4 merries gekeurd, 3 merries terug voor primering. Nummer 9 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan beginnen we nu met nummer 7. Een 4-jarige merrie die voldoende jeugdige opdruk heeft. Iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Met name de hals is erg horizontaal, wel met voldoende lengte, maar mist daarin toch het front. Merrie met een correcte schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Beschikt over een fijn en voldoende droog beenwerk. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar iets actiever door het lichaam gestakt mag worden. In de draf zien we ook een draf met voldoende ruimte, maar die toch nog iets opwaartser mag zijn. Ook iets meer dragingen vanuit het achterbeen mag tonen nog. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op de tweede plek een nummer 8, ook 4 jaar. Een voldoende jeugdige en horizontaal gebouwde merrie die voldoende voorbeenlengte heeft. Merrie zou in totaliteit iets lang gelijnder mogen zijn. Het wel voldoende rasuitstraling is voldoende in de bovenlijn. Zou in de lenden nog iets geslotener mogen zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap zien we een stap die wel takmatig is, maar toch iets kort en ook iets gehaast is in de beweging. In de draf waardeert deze merrie zich dan wel weer op. Heeft een voldoende opwaartse draf en een voldoende krachtig achterbeen. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Op kop geplaatst nummer 6. Voldoende langgelijnde, iets naar voren gebouwde merrie met een goede rasuitstraling, edelhoofd, voldoende verticaal in de hals. Merrie die in totaliteit nog iets meer voorbeenlengte mag hebben. Is correct in de bovenlijn, wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een merrie die heel ruim en takmatig stapt, ook met veel lichaamsgebruik. Is in de voorbeenafloop wel iets toontredend. In de draf zien we een draf met heel veel buiging in het achterbeen, ook veel kracht in het achterbeen. Een merrie die toch het voorbeen nog iets meer mag uitleggen, ook iets meer souplesse mag laten zien. Maar mede vanwege de hele correcte stap en de goede draging in de draf een ster 2e premie.
De uitslag van nummer 12. Een 3-jarige merrie die iets vroegrijp aandoet. Ook iets neerwaarts nog in de bouw is. Mist ook iets de lengte in het voorbeen. Wel een merrie met voldoende rasuitstraling. Een correcte schouderligging. Merrie zou in de bovenlijn wat sterker mogen zijn. Het kruis is hoog en hellend. De beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die erg kort is, ook gehaast. Zou meer de pas mogen afmaken, ook meer lichaamsgebruik daarin laten zien. In de bewegingsafloop van het voorbeen is iets toontredend. In de draf zien we merrie die erg op de voorhand blijft lopen. Daarin ook de souplesse en het ruggebruik ook iets mist. Ook iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek.
De uitslag van de eerste groep driejarigen. 5 merries gekeurd. Nummer 12 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan beginnen we met nummer 10. Merrie met veel rasuitstraling, edel in het hoofd, iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Merrie zou in totaliteit iets langgelijnder mogen zijn, maar is verder correct gebouwd met voldoende lengte in het voorbeen, een goede schouderligging, een sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap zien we Merrie die takmatig stapt met voldoende ruimte, ook voldoende lichaamsgebruik. In draf zien we Merrie die draaft met een krachtig achterbeen, daarbij het voorbeen nog iets meer uit mag leggen, ook voldoende ruggebruik laat zien. Deze Merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Nummer 13, Merrie die iets klassiek aandoet, ook iets zwaar in het front is met een zware hoofd-halsaansluiting. Wel een hele verticale hals met heel veel kap. Merrie met een hele correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Merrie zou iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die takmatig is met voldoende ruimte. Ook het voorbeen voldoende ruim wegzet. In draf zien we Merrie die met een krachtig achterbeen draaft. Daarin ook veel balans toont. Ook iets kan schakelen. Ook voor deze Merrie een ster, tweede premie. Dan op de tweede plek nummer 11. Een jeugdige langgelijnde Merrie met veel lengte in het voorbeen. Een lange hals. Een goede schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Met een veel lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en hard. Er is wel iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. In de stap zien we een voldoende takmatige stap waarbij het voorbeen ruim wordt weggezet. In draf zien we een lichtvoetige draf met een voldoende techniek in het achterbeen. Merrie zou nog iets meer balans en iets meer schakelend vermogen mogen tonen. Ook voor deze Merrie een tweede premie ster. Voor een eerste premie zou de draf nog iets overtuigender mogen zijn. En op kop in deze rubriek nummer 14 een hele jeugdige, langgelijnde, horizontaal gebouwde Merrie met veel lengte in het voorbeen. Heeft een lange hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Is correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Merrie beschikt over heel fijn en droge beenwerk. Is wel iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap zien we een hele makkelijke en ruime stap met heel veel tact. In de draf draaft deze Merrie opwaarts met heel veel ruimte. Kan daarin ook schakelen. Deze Merrie wordt vandaag ster met een eerste premie.
De uitslag van nummer 19. Een 3-jarige merrie met voldoende jeugduitstraling. Ook voldoende in het ras met een lichte hoofd-halsaansluiting. Voldoende lengte in de hals met een hele correcte schouderligging. Zou in de bovenlijn op de lendenaansluiting iets geslotener mogen zijn. Iets hellend in het kruis. In de hoeven zien we iets ongelijkheid in de voorhoeven. In de stap, we hebben hem nog een ronde laten stappen, maar hij blijft heel erg ongelijk in het voorbeen. Ook een hele onnatuurlijke afloop van het voorbeen. In de draf zien we een draf met voldoende buiging in het achterbeen. Ook voldoende kracht, maar mist daarbij nog iets de balans. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie. De uitslag van de tweede groep 3-jarigen. 3 merries terug voor primering. Nummer 19 is opgenomen in het stamboek zonder premie. En dan beginnen we met nummer 17. Een 3-jarige merrie met voldoende jeugdopdruk. Ook voldoende lang gelijnd. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Wel met een licht hoofd-halsaansluiting. Ook voldoende lengte in de hals. Een correcte schouderligging. Ook correct in de bovenlijn met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en ook van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die iets meer regelmaat mag laten zien. Die ook kort is en iets gehaast, iets meer de pas mag afmaken. Is ook toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de stap zien we een of in de draf zien we een ruime draf, maar zou meer vanuit het achterbeen mogen doortreden. Ook
meer kracht daarin mogen laten zien. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek met een derde premie. Op de tweede plek nummer 18, een merrie met voldoende jeugd, ook voldoende voorbeellengte, is voldoende rasuitstraling met een edel hoofd, een lange, nog iets horizontale hals. Is correct in de schouderligging, heeft ook een sterke, correcte bovenlijn. Is in het kruis iets hellend. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit. In de stap zien we merrie die erg ruim stapt. Nog iets actiever door mag stappen, maar wel een hele ruime en takmatige pas laat zien. In de draf zien we een merrie die voldoende kracht in het achterbeen heeft. Ook een goede buiging in het achterbeen met voldoende draging. Zou nog iets meer opwaarts mogen gaan lopen. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Op kop geplaatst in deze rubriek nummer 16. Een hele grootramige, horizontaal gebouwde merrie met veel front. Merrie zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Merrie beschikt over heel veel voorbeenlengte, is correct in de bovenlijn. Ook heeft beschikt over een correcte kruisligging. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Een hele correct gebouwde merrie. In stap zien we een stap die toch iets kort is, ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Merrie waardeert zich in draf dan weer enorm op met een opwaartse draf. Ook veel buiging in het achterbeen en kan schakelen en heeft ook niet heel veel tempo nodig. Merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Voor een eerste premie zou de stap overtuigender mogen zijn. Nou, sure. Ga je gang. Goedemorgen allemaal. Wij zijn hamburgers aan het bakken en ook soep hebben we gemaakt. En de opbrengst daarvan gaat allemaal naar het goede doel, naar Zambia, want daar ga ik volgend jaar heen te bouwen.
Even een vraag. Achter de stal staat een trailer en daar ligt een paard op de kop in. Graag even wat hulp. Kenteken begint met een V.
rechts. Ja. Komt er één die denkt.
Ja, de uitslag van de derde groep driejarigen. Op plek nummer 4, nummer 23. Een merrie met voldoende jeugduitstraling, ook voldoende rasuitstraling. Met een lange hals, is iets stijl in de schouder. Dus in de totale bouw zou die in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Iets kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die in het voorbeen iets gelijker mag zijn. Ook kort en gehaast is. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf blijft het paard met een iets hoog kruis lopen. Ook zou daarin ook iets meer kracht en iets meer tact mogen laten zien. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. Op plek 3 nummer 21, een merrie die iets vroegrijp aandoet. Wel een merrie met veel front, voldoende rasuitstraling. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Merrie die toch iets sterker ook in de bovenlijn mag zijn. Nog iets neerwaarts gebouwd is met een hoog en iets hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die toch iets meer ruimte mag maken en ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Is verder correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een draf die voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar iets meer mag ondertreden, ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Ook voor deze merrie een derde premie. Nummer 22, een voldoende jeugdige merrie die horizontaal gebouwd is. Iets rijker in het front mag zijn. Vrij stijl in de schouder. Wel een correcte bovenlijn met sterke lendenen. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is iets week gekoot in het voorbeen. Heeft wel hele royale hoeven. In de stap zien we een ruime en takmatige stap. In de draf zien we een draf die toch iets krachtiger mag zijn, nog iets meer tot dragen mag komen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En op kop in deze rubriek een nummer 24, een merrie met een goede rasuitstraling en edelhoofd. Is iets zwaar in de hoofd-hals aanzet. Heeft een verticale hals die iets meer lengte mag hebben. Correcte schouderligging. Sterke bovenlijn. Het beenwerk mag toch iets meer kwaliteit hebben. In de stap zien we een takmatige stap die in de voorbeenafloop iets toontredend is. In de draf zien we een merrie die veel buiging in het achterbeen heeft, maar daarbij toch nog wat te veel op de voorhand blijft lopen. Ook voor deze merrie een stamboekopname met derde premie.
haalt hij aan. En meer.
En ze net de ticht op een hand. Dat vind ik zo mooi. Kijk, met de stranddag. Hè? Ja, precies. Ja. Ik zal de hamburger wat goed in de smaak valt. Eet zo lastig, hè? Ja. Stampen, ja. Nederland net. Ook nog mooi. Dit draagt niet goed. Dat goed? Ja. Dat goed? De uitslag van nummer 27, een driejarige grootramige merrie die iets de luxe rasuitstraling mist, ook iets vroeg rijp is. Heeft wel voldoende lengte in de hals, is correct in de bovenlijn, het is erg kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar erg kort en ook iets gehaast is. In draf zien we een paard wat wel iets houding maakt, het voorbeen ruim wegzet, maar meer in het achterbeen mag doortreden en ook meer ruggebruik daarin mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van de laatste groep driejarige merries. Er zijn 5 merries gekeurd. Nummer 27 is opgenomen in het stamboek en is ook toegelicht. Nummer 26 hebben we nu rond laten stappen. Omdat we twijfel hadden aan de stap. En de stap is eigenlijk niet goed genoeg. Dus nummer 26 wordt ook opgenomen in het stamboek. Dan zijn deze paarden premiewaardig. Dus nummer 28. Een voldoende grootramige en langgelijnde merrie die iets edeler in de rasuitstraling kan. Vooral het hoofd kan edeler. Ook iets meer lengte in de hals mag hebben met een iets zware hoofd-halsaansluiting. Is correct in de schouderligging, is voldoende in de bovenlijn. Merrie heeft een erg hellend kort kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim en takmatig, zou iets meer mogen buigen in het achterbeen daarin. In de draf zien we een draf die iets meer te dragen en ook iets krachtiger mag zijn. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 29, een hele jeugdige, langgelijnde merrie met veel lengte in het voorbeen. Een merrie die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Wel voldoende lengte in de hals, maar erg horizontaal. Is voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Merrie heeft heel fijn en droog beenwerk. In de stap zien we een hele correcte stap, takmatig en ruim. Ook correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf zien we Merrie die het voorbeen heel ver uitlegt. Voldoende opwaarts loopt, maar nog iets meer tot dragen mag komen. Maar wel hele goede momenten laat zien in draf. Ook voldoende zweefmoment daarin heeft. En ook mede vanwege de goede stap wordt deze Merrie vandaag ster met een 2e premie. ...25, een merrie met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd, verticaal in de hals met heel veel behang. Een correcte schouderligging is voldoende in de bovenlijn, nou iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Merrie beschikt over een correcte en takmatige stap. In draf zien we een krachtige draf met veel buiging in het achterbeen. Zou nog iets opwaartser mogen blijven in de lichaamshouding. Ook nog iets meer balans mogen tonen, maar vanwege de goede stap en het krachtige achterbeen in de draf, ook voor deze merrie een ster 2e premie.
Nummer 31 is de eerste hengst voor sterverklaring. Een hengst met een stoere rasuitstraling, veel front. Een verticale hals die iets lengte mist, ook een zware hoofd-halsaanzetting heeft. Een hengst met voldoende lengte in de schouder, ook correct in de bovenlijn. Is wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog, is iets kleine hoeven. In de stap zien we een voldoende takmatige stap die erg kort is. Ook meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf zien we een draf waarbij het voorbeen veel ruimte maakt. Maar waarbij de hengst in het achterbeen meer tot dragen mag komen. Ook een meer opwaartse lichaamshouding mag laten zien. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard.
De uitslag van nummer 32, een grootramige hengst die iets luxer in de rasuitstraling mag zijn. Met een lange, iets horizontale hals. Correcte schouderligging, voldoende in de bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis, iets hellend. Hengst heeft iets grof beenbuik, maar wel met voldoende kwaliteit en met hele royale hoeven. In de stap zien we een ruime en takmatige stap. Zou nog iets actiever door mogen stappen. In draf zien we een hengst die wel het voorbeen ver uitlegt, maar iets directer en iets resoluter het achterbeen onder de massa mag zetten. En die ook iets meer balans mag tonen. Deze hengst wordt vandaag geen ster.
Nummer 33, een 3-jarige hengst die erg vroegrijp aandoet. Iets klassiek is qua type, wel een hengst met veel front, een verticale hals, waar iets meer lengte mag hebben. Correcte schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk moet meer kwaliteit uitstralen. Is ook erg week gecoat in het voorbeen. In de stap zien we een voldoende actieve stap met ook een goede takt. Is iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een hengst die sterk draaft met veel souplesse. Maar vanwege de kwaliteit beenwerk vandaag geen ster.
De uitslag van nummer 34. Een hengst die iets vroegrijp aandoet. Ook iets luxer in de rasuitstraling mag zijn. Iets luxer in het hoofd mag zijn. Wel voldoende lengte in de hals, maar de hals is horizontaal gesteld. Heeft een iets steile schouderligging. Is vrij strak in de bovenlijn. Hengst is heel erg hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die ruim en takmatig is. In de draf zien we ook een draf die ruim is, ook voldoende opwaarts is. Maar die in het achterbeen toch meer tot dragen moet komen. Deze hengst wordt vandaag ook geen ster verklaard. Mede ook vanwege de bouw van het kruis.
Hansje. Dat is mooi, ja, dat is ook mooi. Maar ik heb meer. Nummer 35, een 3-jarige hengst met voldoende jeugduitstraling. Een goede rasuitstraling met een edelhoofd. Heeft ook veel behang. Heeft een correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Het kruis is toch iets hellend en zou er iets meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is voldoende droog. Is ook vrij correct gesteld in de hoek in het achterbeen. In de draf zien we een opwaartse draf. Maar waarbij hij toch wel iets meer balans en ook iets nog meer kracht mag tonen. In de stap zien we een ruime en takmatige stap. Die voldoende door het lichaam gestapt wordt. En ook vanwege deze goede stap wordt deze hengst vandaag sterk verklaard. Weer ronde. Alleen een beetje voorzichtig maar de heren. Arm Kees. Goed zo. Enkele jury. Dit was de laatste ereronde van deze keuring van nummer 35. Wil iedereen bedanken voor de belangstelling. Ook de familie Eppinga voor de gastvrijheid. En tot ziens op een volgende keuring.